87, dus 16 meter springen. De aanloop is wat wijfelend van jarig Wienstra, maar hij krijgt een pak voorbij door een punt en dan wordt het een hele verre sprong. En dit is verder dan Wietsenoota. En het zou betekenen dat hij een nieuw persoonlijk record ook springt, want dat staat op 18,25 meter. Nou zat er wel wat mazzel bij, daar met die stok die ook voorbij het dode punt ging. Maar goed, met deze wind mag het dan ook wel even. Ja, ik zei al, ideale omstandigheden hier toch blijkbaar in Burger, want er wordt ver gesprongen. 18,25 was zijn persoonlijk record, daar gaat hij sowieso voorbij. Als ik het zo bekijk is het verder dan 18,66. Is dat het uiteindelijk ook? Dat is het! Maak de handen op elkaar. 18,69. Nieuw persoonlijk record voor de jarige Wienstra. Zij is regerend Fries kampioen en staat ook weer bovenaan in het klassement. En wist verreweg de meeste wedstrijden te winnen. Dus zit ze weer goed in de stok en dat zijn 10 sprongen die wij graag willen zien. Ja, kijk, daar was hij al. En als dit nou een opbouw is, en dit is de eerste sprong, dan gaan we nog heel ver vandaag. Ja, dit ziet er heel goed uit. En dan de eerste sprong. Dit is heel erg goed. Ja. Want dat balletje, dat ligt op de jongensafstand. En dat is die 18,69 meter van Jarek Wienstra. Dan gaat hij een meter aan voorbij. Jongen, Bobby Zwaagman. Ik zei al, als het duwtje uit de doos kan hij er staan, heeft een persoonlijk record van 18,96 meter. Dat is er aan. Dat stopt op zich alweer eventjes, dat persoonlijk record. Maar gaat hier ook naar, nou, dit is een tik PR. Een dikke 90 meter notering voor Bobby Zwaagman. Gaat volgens mij richting de 20 meter. Ja. Maar het wordt het net niet. 19 meter, 99! Wacht een applaus voor Bobby Zwaagman. Nieuw persoonlijk record. Als je een paar keer weg bent en ik, dat scheelt natuurlijk. En het is ook een nieuw schapsrecord. Dat is met 26 centimeter verbeterd. Bobby Zwaagman. En de winst is ook binnen voor Marit van der Wal. Haar 13e dagtitel van het seizoen. Met 16,55. Dat ze over alles heeft. Marit van der Wal. Ja, ik heb gezien als anders weer aan een mooie punt voorbij gaat. Dat hebben we nog gezien. Maar geef daar een applaus. Marit van der Wal wint met 16,55. Met een mooie dikke afstand. Ja, dit smaakt.